This is the energy vibration. Lezing voor de jaardag mensen, de vismensen. Die is geboren vanaf 25 februari tot en met 3 maart. Ik moet best wel tegen u zeggen, bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. And bedankt for all of the positive feedback. Now, this year for you guys is the year of the Hierophant. And the year of the Hierophant heeft mee te maken met oplossen van situatie op de werkvloer, met ziekenhuis, ja, de tandarts, that sort of a thing, expect that sort of a thing, ziekenhuis, de tandarts, makelaar, hypotheken, groups, sociale groups and that sort of a thing. Dus it is a year voor jullie waar heel veel gaat uitkomen, omdat je gaat even connect met anderen om karmatic conflicts en karmatic situatie best wel op te lossen. We gaan eerst bekijken hier voor de mensen die is, en that's deze, voor de mensen die is geboren op 25 februari, hebben wij de energie van je begint te zien hoe de world is, hoe de world rond jou is, hoe mensen zijn, oké? Je begint te zien de waarheid van de mens, de mensenheid, oké? And it can vrienden around jou, it can family around jou, it can situatie around jou. Maar je begint echt nou te zien de slechtheid van de mensen. En je besluit voor jezelf om je rug eer te draaien. Oké? Okay? Het is zo, het is sommige van jullie gaat realiseren dat iemand die pretendt en je probeert jezelf te openen voor deze persoon en help deze persoon, dat deze persoon is best wel it is so it says deze person is best wel have a mask op, oké? Okay? En je weet het en nou denk je, oké, nou zie ik jullie voor wat het is en ik besloot de weg niet te lopen en ik ga het even verder. Ik besloot de weg niet te lopen en ik ga het even verder. En hier zie je een nieuw start. En met deze nieuwe start, je krijgt met deze nieuwe start krijg je een lang levensdoel. Is zo, het is, je gaat even je rug, sommige van jullie kunnen gaan verhuizen en dat soort dingen. En je gaat even realiseren dat je krijgt een heel lang, levenslang geluk om de nieuwe weg dat je gaat even nemen. En dit is best wel goed. Dit is echt goed. Oké? Dus dat is een positive year voor jullie. Nou, als we bekijken de mensen die is op 26 februari is geboren, heb je die energie van, je kan de energie aannemen van een manager of je build je stability. Je build stability voor je family. En doordat ga je beslissen maken, een nieuw huis te gaan creëren. But this is X positive, a nieuwe huis te gaan creëren en dat soort of a ding. Zeer positive energy komt op. Want hier gaat je best wel zien dat sommige van jullie gaat even een nieuwe offer krijgen. Het is een situatie waar meestal van jullie zit om de family na te denken en is stabiel voor de family even op te bouwen. En dit is best wel positief. Echt stabiel voor de family op te zetten en dat is best wel positief. Nou, de energie is hier dat sommige van jullie krijgt nieuws
En je gaat beslissen als je gaat even verhuizen met je familie, of je gaat alleen, of het is beter om een nieuwe baan ergens anders te gaan nemen. En dan gaat je best wel gaan verhuizen en dat soort dingen. En dit is best wel goed, omdat je gaat hier even achterkomen wat precies is gebeurd. Oké? Je gaat even hier achterkomen wat precies is gebeurd. En je gaat de beslissing nemen om gewoon jezelf af te sluiten van de family. En je krijgt een bericht hierover. En door de bericht wat je gaat even krijgen, je gaat even jezelf een beslissing gaan nemen. En dit is best wel goed. Een positieve beslissing is best wel goed. Dan hebben wij de energie voor de mensen dat is geboren op 27 februari. Heb je hier een nieuwe start met iemand. Ik ken jezelf als je bent een man, 45 jaar en ouder. Daar is goede positief nieuws komt in this year. Dus als je bent op zoek, je bent veranderd van baan, je bent op zoek naar een nieuwe baan, of je wil helpen, makelaar, hypotheken, dat soort van ding. Onverwachte hulp komt naar je toe, oké? Jullie man krijgt echt, als je bent op zoek naar iemand dat is, als je bent op zoek naar iemand dat is best wel, hoe zeg je dat nou? Investors en dat soort of thing. It is a year for jullie als je bent geboren op 27 februari. It's a zeer, zeer, zeer positieve year voor jullie. En dit is best wel goed. Een zeer positieve year voor jullie. Nou, als jullie zijn geboren op 29 of 28, jullie krijgen deze energie. Nou, de energie van de geliefde is hier en dit is best wel positief. En de situatie hier met de geliefde, je ziet hier best wel de verstand van, je zit na te denken en te plannen. Je zit echt na te denken en te plannen. En als je zit na te denken en te plannen, je gaat even zien dat iemand heeft wat gedaan en probeert om te vluchten. Maar de persoon wordt gepakt. Nou, ik ken een zakelijke partner voor sommige van jullie. Of ik ken een kind voor sommige van jullie. Of ik ken iemand die probeert wat en die probeert te vluchten. Nou, jij hebt voor jezelf besloten, dag, daar heb ik geen zin in. Je zit hier echt, je gaat even plannen in de jaar om deze persoon te verlaten. Of je komt achter dat deze persoon en je vindt best. Bye. Dag. Weet je wel. En dat is best wel goed. Dus maak hier geen zorgen over. Omdat dit voor jullie vismensen is best wel positief. Especially when it comes on to de liefde. De liefde is best wel. En dit is in zakelijke relatie. Of het is in je privéleven. Oké? En sommige van jullie dat is niet in een vaste relatie gaat besluiten in een vaste relatie om te gaan. Hier is de energie van de toren en de energie van moeilijke tijd is nou voorbij. De energie van de toren, moeilijke tijd is nou voorbij. Sommige van jullie hebben echt moeilijke tijd met de situatie met je kind. Daar kan de dood van het kind. Sorry om dat om te geven. Miskramp voor jullie kunnen best wel gebeurt. Maar meestal wat ik zeg is dat daar zijn mensen, situaties in je leven dat je wil even loslaten. En dat gaat je best wel doen. Dat ga je best wel doen. Je gaat echt een situatie echt loslaten. En dat gaat je best wel doen. En als je staat in moeilijkheden en dat soort dingen, dat komt tot een eind. Oké? Als je zat in moeilijkheden, dat komt tot een eind. Voor de mensen die is geboren 2 januari, 2 maart. Nou, verwacht iets 2 januari voor jullie te gebeuren. En dat is best wel goed, de oplossing van de situatie. Voor de mensen die is op 2 maart is geboren. Nou, je komt out of een situatie en dit is best wel goed. Daar was een situatie waar mee te maken met je kinderen, voor sommige van jullie. Dat je kinder was iets heeft
Ik ken dat je kind was sick en nou de kind is out that period. Maar dat was some deceptive situatie. Ook voor sommige van jullie met geld. Sommige van jullie gaat realiseren over een deceptive situatie. En daar komt een blok hier op. Dus als mensen probeer je te gebruiken of dat soort of ding. Je gaat het even voor jezelf zien. En dan je gaat dat even blokkeren. Je gaat even zeggen, hell no. En je gaat het echt even blokkeren. Whatever de situatie is, whatever dat is gespeeld, je gaat het best wel blokkeren. En this is good, okay? Dat was echt some deceptiveness in je leven. En dit wordt geblokkeerd nou. Whatever the deception, whatever dat is gespeeld, dit wordt geblokkeerd. Dan hebben wij de energie van de moon. En de energie van de moon heeft mee te maken met luisteren naar je intuïtie. Als jullie luisteren naar je intuïtie in this year, je krijgt geen problemen. Luisteren naar je intuïtie. Sommige van jullie, dat was ziek of dat was een situatie. Je gaat even, je gezondheid wordt veel beter. Sommige van jullie, als je heeft wat conflict met het bedrijf, this wordt in balance. En je krijgt vooruitgang in de maatschappij. Sommige van jullie krijgen, hoe zeg je dat nou? Is zo, het is sommige van jullie gaat even bekendbaarheid. Dat is ook goed, waar mensen kijken op hoe je hebt door een moeilijke period uitgekomen, zeg maar zo. Maar zeer positive energy, wat hier speelt. Whatever de situatie is en wat is hier gespeeld, je gaat dat best wel zien dat deze situatie wordt, en this year voor jullie is een positive year. But niet alleen liefde dat komt van bepaalde organisatie en dat soort van ding, wat de ziekenhuis en de mensen ga je helpen. Bekendheid voor sommige van jullie. En dat komt door je werk. Bekendheid voor sommige van jullie. En dat komt door je werk. En dat is best wel goed. Dus mensen die is 3 januari, 3-3. Echt een succesvol jaar. Luister naar je eigen intuition. En je komt hier best wel goed uit. Oké? Oké. Als je hier bekijkt, daar is 2 kaarten. Kaart 1 en kaart 2. Voor kaart 1 krijg je de energie van de peacock spirit. Let it shine. En wat ze vragen in this year met kaart 1, als je hebt gekozen kaart 1. Laat de beste kant van jezelf zien. Oké? Laat niemand je licht wegnemen. Laat de beste kant van jezelf zien en niemand je licht meenemen, oké? Omdat je krijgt in this year dat mensen willen je licht van je afnemen, maar trek het terug. De tweede kaart, jullie krijgen voor kaart 1, 10 is de raad van fortune. This is a positive year als je kiest kaart 1. Kaart 2 heb je 6, dat is je materialistische, of 6, dat is 6. Je materialistische benardigheid, wat je hebt nodig. Positive energy. De swan spirit, zeer positief. Als je bekijkt de energie van de swan, als je ziet een swan op de water, hoe mooi ligt die. En dat wil de energie van deze kaart en deze animal spirit guide zeggen, is dat zit zoiets als een swan. Maakt niet uit wat mensen hebben over jou om te praten en zeggen. Jij bent de mooie swan van de pond. In alles wat je doet in this year. En neem dat aan. Dames en heren, ik ga het even zeggen bedankt. En namaste, tot volgende keer. Geniet van je jaar.